Welcome, vismensen. This is de eerste week from Maart. En ik wil best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Het is een week als je bent op zoek naar werk of whatever je bent op zoek. Daar zijn multiple opportunities en multiple deuren dat wordt geopend voor jullie in deze week. Jullie hebben mate. Mate is fairness. Mate is the goddess of fairness. En het is een situatie zal op een juist en goed manier even oplost. Okay? Dus soms soort van oneerlijke situatie dat is gespeeld. Ik zie dat sommige van jullie gaat even echt bekijken en offer een Vissen Kreeft Schorpioen vrouw een nieuw offer omdat je recognize that was some sort of an oneerlijk spelletje. Some sort of a situation in the past, in the verleden. Sommige van jullie komen achter dat die kindmoeder is een watermanweeskel of tweeling. Sommige van jullie hebben some sort of a issue. Mensen hebben gezien dat there was a diefstal that was gepleegd bij een ramlie of a boodschapper person. En de moeder is een watermanweeskel of tweeling. Dus dat komt best wel uit. Moeilijkheid voor een steervrouw. Mensen hebben achtergekomen dat de steervrouw heeft data gelekt en informatie gegeven aan een kreefvrouw. De kreefvrouw heeft informatie en data aan een ramlie of boodschapper gegeven. Het trouwe moment is hier voor deze jonge ramlie of boodschapper. Mensen is nou van op de hoogte. De oneerlijk spelletje van deze persoon. En dat twee kreefmensen op deze persoon data en informatie gegeven. En het trouwe moment is hier voor ze. In de verleden mensen komen achter dat een watermanweeskel of tweelingvrouw hebben heel veel geld genomen. En nou, ik zie dat een stier was ook daarbij. En een maagvrouw en een stiervrouw komen achter wat een watermanweeskel of tweeling heeft gedaan. Mensen is nou van op de hoogte. Some sort of een oneerlijk spelletje van deze mensen. Goeie nieuws komt binnen voor jullie vismensen. Geld komt terug. Some sort of informatie dat je wacht op. Eindelijk komt binnen. Some sort of a beslissing is here now. Some sort of a service word hanteer aan jullie. Heel veel van jullie krijgen nieuwe offers en nieuwe zaak komt naar je toe. The energy is here van some sort of a moeilijkheden that was created. And a stiermaker of steenbokken. Some sort of a moeilijkheden. En ze komen achter dat de stierperson have data gelekt van een steenbokvrouw. Het is een stierman of vrouw have data gelekt. Mensen is nou achtergekomen en recognize how a ramlie of boodschapper person kon informatie krijgen over deze persoon. Die recognize dat de kreefperson have informatie opgevraagd. En ze ging even terug gaan kijken en recognize dat een kreefperson, een kreefvrouw is degene dat heeft data en informatie opgevraagd over een stiermaker of steenbokvrouw, een oudere vrouw. Mensen nou put de puzzel in elkaar. Het trouwe moment komt voor een ramlie of boodschapper persoon. Mensen is nou van op de hoogte de geheim van deze Leo. En hoe deze Leo is veel geld kunnen opgelicht. Informatie is nou openbaar geworden over een kreefvrouw. Okay? Dus is zoiets als mensen recognize dat de kreefvrouw heeft some sort of a data informatie gekregen van een stierman. Okay? Een kreefvrouw is zeer deceptief. Deze kreefvrouw heeft echt informatie en data genomen en gelekt
En krijg en geef het aan een ram, Leo of boodschapperperson. En mensen is nou van op de hoogte wat deze kreefvrouw, twee kreefvrouw, een oude kreefvrouw en een jonge kreefvrouw hebben heel veel problemen gecreëerd. Sommige van jullie mannen dat is getrouwd met een kreef en hebben een kreefkind en een ram, Leo of boodschapperkind. Je wordt succesvol over deze vrouw en haar kinderen. Je recognize de oneerlijk spelletje dat was creëerd. Heel veel van jullie komen achter dat een waterman, weeskal of tweeling was betaald. Heel veel informatie. Heel veel informatie was betaald aan een waterman, weeskal en tweeling om soms wat data en informatie te krijgen. En mensen nou recognizen de twee gezichten van deze waterman, tweeling, weeskal en tweelingvrouw. Hoe deze vrouw heeft geheim en is op zoek naar informatie. Je wordt succesvol hierover. Dit is iemand in service. Mensen is nou van op de hoogte de oneerlijke spelletje van deze vrouw. Dat ze heeft gedaan in het verleden. Mensen is nou achtergekomen. Moeilijkheid voor een stierman of vrouw over heel veel geld wat ze heeft genomen. Informatie komt even boven water. Soms dat we beslissing wordt genomen, maar het oude moment komt voor een ram, of boodschappervrouw en een kreef, omdat ze recognize de leugens en deceptiveness, hoe ze hebben data en informatie van een steenbokvrouw genomen. Nou, alles is dadelijk. Alles is dadelijk. Mensen is nou van op de hoogte. Dan we recognize dat een kreefvrouw hebben data gekregen van een stiervrouw. Oké? Dus ik kan op de workplace of ik kan in een overheid instellen dat deze mensen hebben mensen informatie geaccess en data geaccess en doorgegeven om foute mensen. En nou, het oude moment komt op omdat mensen recognizen wie een ram, Leo of boodschapperperson is en wat ze heeft gedaan. Oké? Dus ik zie dat stiermaker of steenbokperson krijgt een nieuwe offer omdat ze realiseren some sort of oneerlijk spelletje dat was creëerd rond deze vrouw. Mensen is echt informatie, data was doorgegeven aan stiermensen. Hebben het steenbok informatie geaccess en geef het door aan een Leo. En de geheim of een Leo. Een Leo is de kind van een waterman, weeskal of tweeling. Mensen nou komen achter hoeveel geld deze mensen hebben gezameld en genomen onder de naam van een steenbokperson. En mensen is nou van op de hoogte de oneerlijk spelletje dat was creëerd. Een kreef en een rammelie of een boodschapperperson, een jonge kreef, een oude kreef, mannen of vrouw is now in some serious problemen omdat mensen recognize de leugens en deceptiveness van deze mens. Een stiermaker of steenbok zal een nieuwe offer krijgen en ik zie dat dit zal echt in mate gedaan worden omdat mensen recognize some sort of a false play in a corporation institution en wat ze was aan het doen en hoe ze proberen heel veel geld weg te krijgen zonder stiermaker of steenbokvrouw de geld te krijgen hebben. Oké, dus recognize that. Dus dat was some sort of a leugens en deceptiveness. En deze vrouw is daar bij betrokken en mensen is nou van op de hoogte. Oké, dames en heren, ik wil wel zeggen namaste, tot volgende keer. Welkom kreeft. This is de eerste week van maart. The week begins from 1 tot en met maart. En 7. Het is een week van nieuwe liefde. Als jullie zijn op zoek naar nieuwe liefde. Het is een week van nieuwe liefde. Infinity, abundance, prosperity, bliss in deze weken.
gewoon weten dat alles wat je hebt nodig zal bij je komen in this tijdlijn en all tijdlijn. Dus however the issue, de situatie is, je gaat even recognize dat some sort of a situatie dat was plaatsgenomen, een resolutie komt. Heel veel van jullie komen achter dat een ramli of boodschappenman heeft kinderen mishandeld. However, meneer, deze man heeft kinderen mishandeld. En de logens en deceptiveness, hoe hij gebruikt jonge mensen om ze multiple dingen te doen, zodat hij kan daarvan rijker worden. Heel veel informatie komt uit hoe deze man werkt en hoe deze man in het verleden heeft jonge mensen kunnen binnenkomen en jonge mensen verbruiken om de false pretend om heel veel aan ze te vertellen. En hij gebruikt het tegen de kinderen. De crowning van de week is dat je wensen en droom komen in vervulling. Een nieuw start komt omdat mensen recognizen dat een ramli of een boodschappenman heeft gelogen en gebruiken anderen om informatie en rijk te zijn van andere mans rug. Een cycle, iets van de verleden komt wel terug waar mensen recognizen dat een ramli of een boodschappenman was zeer deceptief en heeft jonge kinderen data en informatie gebruikt om soms soort van rijkdom te krijgen en creëer multiple kans in zaken voor zichzelf en door over de rug van jonge kinderen. Hij vertelt ze dingen dat was niet waar en mensen is nou van op de hoogte. De rechter komt op aan deze man. De rechter recognized de logens en deceptiveness. Sommige van jullie jonge kreeftmensen was ook bij betrokken bij deze man met zijn logens en oneerlijke informatie wat je uitgever. Een succesvol eind is hier vanwege dat sommige van jullie kreeftmensen komen uit of some sort of problemen, international problemen dat was wat aan de hand. Omdat mensen recognizen de oneerlijk spelletje van deze ramli of een boodschappenman. Een Scorpion couple wordt door een internationaal onderzoek gedaan. En deze couple gaat even vertellen dat ze kent de man niet. De man heeft gewoon contact met ze opgenomen. Hoe komt hij aan zijn informatie? Ze is niet van op de hoogte. En dat is hoe ze zijn in aanraking met ze gekomen. Dus ik zie een oude Scorpion couple wordt succesvol overgekomen en uitgekomen uit de issue en de situatie waar ze recognize dat een ramli of een boodschappenperson zit te liggen en bedriegen en deze man is een oplichter. Okay? Heel veel emotional issues. Emotional, heel veel emotional issues. Sommige van jullie was bang voor je kind, maar ik zie dat soms soort van groot onderzoek overheid instelling gaat een onderzoek instellen en achtergekomen dat een ramli of boodschappenman heeft gelogen en heeft informatie van u, je kinderen, meerdere jonge mensen verzameld. De man is een criminal. En ik zie dat deze man wordt vastgehouden voor heel lange tijd. Omdat ze recognize wat deze man was aan het doen. En hoe deze man heeft data en informatie over mensen kunnen gebruiken en verspreiden. En deze man wordt echt vastgehouden voor heel lange tijd. Jullie kreeftmensen krijgen nieuwe kansen. Sommige van jullie kreeftmensen was niet lekker. Oude mensen, dat was niet lekker. Er was some sort of oneerlijke situatie met een onderzoek of een operatie dat had niet goed gegaan. Some sort of health issue, maar ik zie dat help is help komt daar aan. Okay, help komt daar aan. Sommige van jullie hebben some sort of onderzoek gedaan en mensen nou zitten om te bekijken precies
waar is de health issue en hoe een situatie te balanceren en een oplossing te zoeken. Dus ik zie heel veel data, informatie komt waar mensen is nou van op de hoogte en recognize some sort of a oneerlijk spelletje that was gebeurd en mensen is nou van op de hoogte. Wat is dat? Wat is gespeeld en hoe some sort of a oplossing moet hier gebeurd voor some sort of oplossing te komen voor kinderen. Dat was in mishandeld door een ramlio boodschappenpersoon. Dus so it says mensen zitten, en dit is een international situatie, oké? 2 keer de raad van fortune, het heeft niks mee te maken met geluk, het heeft mee te maken met problemen dat mensen van over the world moeten echt beslissingen hier aankomen. Some sort of onderzoek, informatie, dokters en patiënten, dokters om achter te komen hoe een issue en een probleem op te lossen. Oké, dus daar is het. Ik zie succes. Succes is hier, groot succes is hier. Ook omdat jullie worden succesvol over een ramlijke boodschappenman en de orbe criminal activity van deze man. Jullie worden verlossen van. Vrouwen, dat is vrouwen 55 jaar en ouder, dat is getrouwd met deze ramlijke boodschappenman. Je komt daar niet zo van af, omdat mensen is van op de hoogte dat je was en je had moeten geweten wat deze man had gedaan en hoe deze man zijn verdiensten bij aankomen. En nou mensen is nou echt van op de hoogte dat jullie vrouw komt daar niet van af, omdat jullie vrouw moet het weten wat is daar en wat is gespeeld. En dat deze man, wat deze man heeft gedaan tegen anderen en jonge kinderen. Dus ik zie dat ze gaat even niet het doorgeven gaan dikken. Ze recognize dat jullie vrouw moet het weten. De fraud dat deze man heeft gecreëerd. En jullie wordt ook gepakt hiervoor omdat ze recognize dat it is een issue en een probleem dat is daar voor heel lang. En je moet iets het weten daarvan en niks het gezegd. Dus ze gaat uw ogen aanpakken hiervoor. Omdat ze recognize dat dit is een horrible situatie. Dat heel veel mensen is onderuit gekomen. En u hebt niks daar aan gedaan. Dames en heren, laat de liefde schijnen. Bij thumbs up. Namaste. Tot volgende week. Welcome. Welcome, ladies and gentlemen. Welcome. This is the Scorpio energy reading for de eerste week van maart weekends. From 1 tot en met 7. Abundance is a week van abundance. This is good for you, the Scorpion. Mensen is nou van op de hoogte some sort of a spelletje that was creëerd. Ik zie dat je zoekt balance met je vijand. Iemand dat zit je tegen te werken. Mensen is nou van op de hoogte. A bank financial institution recognize some sort of a fraud dat was gespeeld door 2 mensen en hoe ze hebben gecreëerd heel veel fraud. En nou, het komt uit. Mensen is nou van op de hoogte dat een supervisor en een jonge person have gecreëerd some sort of a criminal fraud. Mensen is nou van op de hoogte een diefstal dat was gecreëerd. Het heeft mee te doen met heel veel geld. Ik zie dat de Leo nou heeft heel veel problemen. Omdat de bank financial institution recognize de leugens en deceptiveness van een Leo. Heel veel van jullie moeders, sommige van jullie moeder, sommige van jullie wordt bevallen. Dat is best wel goed in deze weken. Sommige van jullie, de liefde is daar niet voor een Leo. Je recognize dat de Leo hebben jullie opgelegd heel veel geld en probeer het genomen te verzamelen van jou. Een onderzoek is hier tegen een Leo.
En mensen recognize de leugens en deceptiveness van een Leo. En how een Leo een oplichting praktijk kan creëren. Some sort of a new offer komt en je krijgt heel veel geld. Mensen is nou van op de hoogte wat een ram heeft gedaan. En jullie vrouw krijgt some sort of a nieuwe start. Ik zie dat some sort of a nieuwe offer. Jullie vrouw heeft gewacht. Of jullie Scorpion heeft gewacht op some sort of a nieuwe start. Het komt best wel binnen. Mensen now recognize some sort of an onheilige spelletje that was creëerd. And is now van op de hoogte wat is hier. Mensen recognize dat twee mensen, een ramlie of een boodschatten, man en een jonge dame of zo hebben geld opgelegd van een corporation institution. En ik zie dat de moeilijkheid is hier. A corporation institution recognize some sort of a fraud that was created by a ramlie of a boodschappenman en een kreeftpersoon. Mensen is nou van op de hoogte hoe een ramlie of boodschappenman en een jongen en een oude samen met de kreeft hebben een vrouw opgelegd heel veel geld. Mensen nou komen achter en recognize some sort of a fraud play that was created. And ik zie dat some sort of a offer komt binnen omdat mensen is nou van op de hoogte some sort of a false spelling that is gebeurd. Mensen recognize de waarheid en jullie kreeftvrouw krijgt some sort of a nieuwe start. Jullie kreeftvrouw krijgen wat geld naar je toe komen. Sommige van jullie kreeftvrouw, de geld komt terug. Dat was gestolen van jou. Mensen recognize how een ram heeft heel veel geld genomen en gekregen aan de valse benodigdheid. En mensen is nou van op de hoogte de oneerlijk spelletje dat deze ram heeft gedaan en de deceptive play. Mensen recognize en werken samen om some sort of a new start en een oplossing hier te brengen voor sommige van jullie dames. A bank financial institution now recognize that there was a grote oplichterij that was creëerd en onderzoek is hier. Ik zie dat sommige van jullie hebben geen liefde. Je verlaat en verschijnt geen liefde naar mensen omdat je recognize hoe je bent belazerd door mensen en wat is er daar gecreëerd en dat je was zwaar belazerd door mensen. Alles komt even boven water over een kreeft. Ik zie dat een scorpionetje, jullie scorpionetje vrouw krijgen some sort of a help om some sort of a situatie, een resolutie van weekends doordat jullie hebben direct overgepraat en laat mensen weten wat is gebeurd. Een groot onderzoek is hier en mensen recognize dat een kreeft probeert heel veel geld kwijt te krijgen en mensen is nou van op de hoogte de oneerlijk spelletje dat deze kreeft heeft gedaan. A bank financial institution recognize that a kreeft was behind de oplichte partij van heel veel geld en heel veel geld dat was genomen. Het heeft mee te maken met de kreeft. De kreeft was degene dat heeft het gedaan. Heel veel van jullie krijgen nieuwe offer. Jullie jonge mensen en oude vrouw krijgen some sort of a nieuwe offer omdat ze recognize dat jullie waren gewoon verbruiken om anderen om geld vrij te krijgen en geld te nemen aan de volste benodigdheid. Dus alles is nou duidelijk. Mensen now recognize, mensen, a bank financial institution recognize some sort of a fraud that was creëerd. En now je wacht op een offer. De offer komt best wel en ik zie some sort of a excuses worden aangeboden omdat mensen is nou van op de hoogte that there was some sort of a oneerlijk spelletje that was on the gang. Dus mensen is nou van op de hoogte. Ze recognize some sort of a oneerlijk spelletje. Ik zie dat mensen nou recognize dat aanwezig mensen was niet eerlijk. Aanwezig mensen in een corporation hebben een groot oplichte praktijk dat was aan het gang.
En die probeert een stiermaker of steenbokvrouw heel veel geld op te lichten. En mensen nou recognize dat een kreeft was daarachter. Some sort of an oneerlijk spelletje. En jullie stap hier weg from. En jullie laat geen liefde verschijnen. Omdat je recognize wat is gespeeld. Mensen is nou van op de hoogte. En heel veel van jullie nou probeer echt een issue, een probleem te balanceren uit, omdat mensen recognize that there was vol speling that was on the gang. Dus heel veel van jullie kan op de workfloor that this come out. Mensen is nou van op de hoogte dat there was geen goede informatie dat was gegeven omdat mensen recognize de logens dat was daar aan het gang. Dames en heren, laat je liefde schijnt om. Thumbs up. Namaste. Tot volgende keer.